Vogue de Expo, dat is de nieuwe tentoonstelling van kunstenaar Jacques Splinter. Komend weekend worden de deuren geopend in de dorpsschuur in Lent. Deze pop-up expositie bestaat uit verschillende werken waar volgens de kunstenaar helemaal niemand aanstoot aan zou kunnen geven. Schilderijen, zeefdrukwerken, puzzels, noem het maar op. Allemaal kunst die Jacques Splinter heeft ontworpen uit woede. Woede door een schilderij in Leiden. Aan de hand daarvan is Jacques aan het werk gegaan, dat nu leidde tot een heuse expositie. Nou, anderhalf jaar geleden werd er in Leiden een schilderij van de muur afgeplukt waar rokende mannen op stonden. En omdat iemand anders getwitterd had van, dat is niet meer van deze tijd, besloot het college van bestuur toen om maar tijdens een vergadering dat schilderij van de muur af te halen en omgekeerd tegen de muur aan te zetten. En toen dacht ik van, nou is genoeg geweest met die flauwekul. Ja, dit was, toen ben ik gaan nadenken. Eerst was ik boos. Maar ja, als ik boos ben, dan verzin ik iets leuks. En toen dacht ik van, ik ga kunst maken. Maar de kunst waar niemand zich een buil aan kan vallen. Limburg, oversteken en dwarsfluit. Dan denk je niet gelijk aan de kleur grijs. Toch als je een bouwmarkt binnenloopt, zijn dat de benamingen van de verschillende soorten grijs. Deze neutraliteit staat ook centraal in Splinter zijn tentoonstelling. Ik ben begonnen met een grijs vlak, RAL 7045, de meest neutrale kleur grijs. Er zijn 10 zeefdrukken op het allerduurste papier wat er is, met de meest simpele vorm die je kunt bedenken. En dan heb je, ze hebben ook de titel Impressionistisch Woke 1 van 10, Futuristisch Woke 1 van 10, Surrealistisch Woke 1 van 10. En de kunstmensen die gaan shaken en de mensen die het niet begrijpen, die denken van wat is dit voor onzin? Voor Splinter is het nu genoeg. De woede om kunst te maken is eruit. Ja, ik heb geprobeerd om... ik dacht van New York lijkt me wel wat. Ik geen idee, weet je. Dit is het. Maar ik wilde dit gewoon doen, want dat is mijn drive, zou ik maar zeggen. Ik heb mijn ei gelegd. Klaar. Vind er maar wat van.